Goedemiddag, het is weer vrijdagmiddag en dus de hoogste tijd voor gloednieuwe Sloep & Tenne videoblog. Vandaag ga ik het hebben over de juiste keuzes maken bij het kiezen van een model. Dus dan heb je de boot al gekozen, zeg maar wat komt erna? Hè? Wat heb je nodig aan opties? Wat is belangrijk om bij het begin af aan al gelijk te kiezen en ook daarin de juiste keuze te maken? En welke opties kunnen we later nog toevoegen zonder al te veel meerwerk? Nou, daar ga ik je vandaag meer over vertellen. Kijk snel verder. Ja, als je dan op een gegeven moment een keuze hebt gemaakt tussen een sloep en een tender. Nou, een sloep is natuurlijk een lekkere borrelboot, die kan niet over zijn romsnelheid heen. Een tender is ook een lekkere borrelboot, maar die kan wel over zijn romsnelheid heen. En die herken je vaak aan een zwemplateau en die kan wat sneller varen dan een sloep. Dus als je daar dan een keuze tussen hebt gemaakt, dan is het heel belangrijk om voor de juiste kleur te gaan. Want ja, de kleur kunnen we eigenlijk achteraf niet meer wijzigen. Ja, alles kan. We kunnen een boot overspuiten, maar dat is dan in die zin niet rendabel. Dus denk heel erg goed na over de kleur van de boot. Nou, in de vorige video van vorige week ben ik ingegaan op de kleuren. Hè. Moet je zwart doen, moet je wit doen. Nou, dit is voornamelijk natuurlijk een persoonlijke keuze. Maar denk daar in ieder geval heel goed over na dat je daar de goede keuze mee maakt. Dan de motorisering. Dat is eigenlijk ook heel belangrijk. Nog net zo belangrijk als de kleur. De motorisering kan je wel wijzigen, maar het brengt altijd extra kosten met zich mee. Zeker bij een diesel is dat nog lastiger. Een diesel zit nou helemaal in de boot en kunnen we vaak niet zomaar wisselen. Omdat de schroefas daar niet dik genoeg is. De propellerverhouding klopt niet meer. Dus dat heeft wat meer voeten in aarde. Een buitenboordmotor, dus een buitenboordmotor in bijvoorbeeld de Bun, die kunnen we wel wat makkelijker wisselen naar het maximale vermogen. Zo hebben we heel vaak een Primeur 17 bijvoorbeeld. Daar kan maximaal 100 pk in. Die wordt soms verkocht met een 30 of een 60. En die kan je dan later upgraden naar een 100 pk. Maar denk heel goed na als je een boot koopt over het motorvermogen. We kunnen ook, als je nog geen vaarbewijs hebt, wel de grootste motor plaatsen en die motor tijdelijk begrenzen. En wat we dan eigenlijk doen, is dat we ergens een blokkade in de gashendel zetten, zodat bij de snelheid van 20 km per uur, dat is zeg maar de snelheid die dan maximaal zonder vaarbewijs mag varen, mits toegestaan, dan kan die gashendel niet verder. Dus dan is die tijdelijk geblokkeerd. En op het moment dat je dan je vaarbewijs hebt gehaald, kun je die blokkade weghalen en dan kun je wel het maximale motorvermogen genieten. Maar stel nou dat je zegt van nou, de ene heeft wel een vaarbewijs en de ander heeft geen vaarbewijs. Dan kunnen we ook een tijdelijke begrenzing erop zetten met een penslot. En een penslot kun je er zelf op en afhalen. Dus dan heb je zelf de controle over of je boot wel of niet begrensd is. Nou, naast de kleur en naast de motor is het ook heel erg belangrijk om uiteraard de kleur van de kap te kiezen. En of je dan kiest voor uitritsbare voorramen. Standaard is bij alle kappen het geval dat het middelste raam uitritsbaar is. Dus die kun je er zo uithalen. Bij deze Corsa 650 bijvoorbeeld, en dan kan je dan netjes oprollen, dat doe ik nu even niet, maar ik klap hem op het dak. Dus dit is eigenlijk standaard, je kan altijd het middelste raam eruit halen. Maar als je nou niet zo heel erg tegen de hitte kan en je wil vaak onder die kap zitten, ja, loop maar even mee Sam, dan kun je ook kiezen voor uitritsbare voorramen. En dan zijn ze er met z'n drieën uit. Dat zie je aan de buitenkant van de kap eigenlijk niet zo goed. Maar het effect wat je dan krijgt, zie je bij deze Waterspoor 717. En dan zie je eigenlijk de buiskap staan met uitritsbaar de voorramen. En als die dat dan dichtgeritst heeft, dan ziet het er eigenlijk zo uit. Je kan ten alle tijde ook het middelste raam er weer alleen uit halen. Maar je kan ook door middel van die rits dus alle drie de voorramen eruit halen. Deze optie achteraf aanbrengen is eigenlijk niet mogelijk of het kost heel veel extra ten opzichte van als je het bij het begin af aan al doet. Nou, ook voor de kustset zijn er natuurlijk wat kleurkeuzes, hè? Zeker als je een nieuwe boot bestelt. Maar een van de belangrijkste keuzes is ook, neem je de kustset gewatteerd of neem je die niet gewatteerd? Nou, gewatteerd is eigenlijk dat je luxe ruitjes in de bekleding hebt. Die zie je hier heel erg goed bij de Corsa 500. Vind je dat nou niet mooi? Dan kan je hem ook gewoon standaard nemen en dan is de bekleding eigenlijk helemaal glad. Dus dan heb je geen ruitjes in de bekleding, dan is de stof helemaal glad. Er zit vaak wel een lendensteunverhoging in. Dus dat geeft de kustset net even wat meer body en wat meer stevigheid en het ziet er weer wat mooier uit. Maar die ruitjes extra, ja, dat is ook iets wat we niet achteraf kunnen toevoegen en wat je gelijk goed moet kiezen. Nou, waar je ook even een ei over moet leggen, dat is over de vloer van de boot. Want standaard wordt een boot geleverd met anti-slip. En anti-slip zit eigenlijk gegoten in de mal. En zoals bij deze Tender 20 zie je dat het een soort
relief is in de gelcoat, wat er inderdaad voor zorgt dat je niet kan uitkleden. Nou, dit is natuurlijk prima, daar vaart een boot mee. Maar mocht je de boot nou wat luxer willen aankleden, dan kun je over dat anti-slip wat heen laten leggen. Dat noemen we zeg maar de vloer. En de vloer, daar zijn wat keuzes in. Sommige boten zitten standaard al bepaalde gradatievloer in. Maar bij sommige boten is dat optioneel. Zo hebben we bij de Primeur 75 hier hebben we HPL erop zitten. En HPL zorgt er eigenlijk voor dat je inderdaad de boot een beetje wat warmer aankleedt. HPL is een Trespa soort met een geprint design bovenop. En ja, het geeft de boot gewoon wat mooier en warmer uiterlijk. Eén nadeel van HPL is wel dat het na een aantal jaar kan verkleuren. En de toplaag kan een beetje los gaan laten. Dus hou er rekening mee als je de keuze maakt voor HPL. Een iets sterkere variant van HPL is eigenlijk een Finlantiek vloer. En een Finlantiek vloer zorgt ervoor, ook net als een HPL-vloer, dat het design van de boot of het gevoel bij de boot wat warmer wordt. Uiteraard heb je dat ook voor verschillende kleuren. Zo zie je hem hier in een bruine uitvoering en hier zie je hem in een zwarte uitvoering. Finlantiek kan je herkennen aan het feit dat er een lijfhout om het hout heen zit. Dat zie je hier. Dus dat is eigenlijk de omranding van het hout. Dat zag je net bij het HPL niet. En er zit relief in, dus er zit wat meer hoogteverschil in en dit is erin gefreesd. Finlantiek is veel sterker dan HPL, blijft dus ook langer mooi. De meest natuurgetrouwe optie, dat is Flexitiek of Topdek. Dat zijn eigenlijk twee verschillende merken, maar het komt op hetzelfde neer. Dat zie je bij deze Primeur 615 erop zitten. Nou, hier zie je hem ook weer in de teakkleur. En ja, eigenlijk lijkt dit het meeste op echt hout van alle soorten. Het voordeel van Flexitiek is dat je er nooit meer wat aan hoeft te doen. Het verkleurt niet en het wordt ook niet warm onder je voeten. Het materiaal is volledig gegoten, dus mocht je een kras krijgen, dan zie je hem eigenlijk niet. Tenminste, hij valt niet zo op, omdat het materiaal dus helemaal massief is. En de kleur van de kras dus hetzelfde is als de kleur van het materiaal. Ja, een andere optie die wel heel erg handig is om bij het begin af aan ook al goed te kiezen. Je kan hem ook achteraf laten inbouwen, maar dat brengt soms wat extra kosten met zich mee. Omdat het in de fabriek, of het vanaf het begin af aan doen, is het wat makkelijker om het in de bouw dus mee te nemen. Maar het is de boot voorzien van een boegschroef. Ik moet er wel gelijk bij zeggen, lang niet alle boten zijn voorzien van boegschroef. Want een boegschroef is natuurlijk slechts een hulpje tijdens het varen of tijdens het aanleggen eigenlijk. Een boegschroef wordt vaak gekozen bij boten vanaf 6,5 meter. Dus als je boot langer is dan 6,5 meter, dan is een boegschroef wel heel erg fijn. Dat heeft gewoon simpelweg met het draaimoment te maken van de boot. En de boot wordt natuurlijk ook wat zwaarder als hij wat langer is. Dus mocht je bij de kant komen, is het wat zwaarder om een boot van 6,5 meter of meer naar de kant toe te trekken. En dan is een boegschroef wel heel erg fijn om de boot wat makkelijker op zijn plek te brengen. Is je boot nou kleiner dan 6,5 meter, bijvoorbeeld 6 meter, kun je ook een boegschroef laten aanbrengen. Dat zien we ook met grote regelmaat, want het vaart gewoon of het maakt het aanleggen gewoon wat fijner. Dus alleen dan vind ik het geen vereiste. Dus mocht je nou budgettechnisch niet helemaal uitkomen en je hebt een boot van 6 meter en je denkt van ja, welke keuze moet ik maken? Dan zou ik bijvoorbeeld eerder kiezen voor de juiste gekozen motor, want ja, dan hoef je dat later niet meer te wijzigen. En dan kun je altijd na een jaar of na 2 jaar, als je die boegschroef mist en alsnog laten plaatsen, dan is hij een klein stukje duurder, maar dan kunnen we hem alsnog in de boot aanbrengen. Datzelfde geldt natuurlijk voor aluminiumboten, ook daar kunnen we gewoon later, ook al heb je geen boegschroeftunnel in je boot zitten, kunnen we alsnog een boegschroef aanbrengen. De kabelaring. Ja, wat is een kabelaring? Nou, een kabelaring is eigenlijk een touw om de boot heen. Dat is niet optioneel, want sommige boten zijn ermee uitgevoerd en sommige boten zijn er niet mee uitgevoerd. Het is dus maar net welk type boot je kiest. Je moet wel even nadenken over de kleur, want ook die wijzigen is niet makkelijk. Stootranden op boten, ook zoiets. Handig om gelijk vanaf het begin te doen. Bij deze van Vossen bijvoorbeeld zit er altijd zo'n rubber stootrand al op. Maar sommige boten, zoals bijvoorbeeld de 777, die heeft nog geen stootrand. Of een Primeur 17, die heeft ook nog geen stootrand. Daar kunnen we hem naar de hand wel aanbrengen. Dat is altijd een stukje maatwerk. Ook dat is iets wat wel later kan. Dus denk er even goed over na of je dat wel of niet wil. Dat voor wat betreft de stootranden. Sam, wat ging nog meer laten zien? Oh ja, de klokken op het dashboard. Ja, we moeten toch bij deze boten zijn, sorry. De Van Vossen. En eigenlijk ook alle boten. Voorzien van een grotere motor, dat kan eigenlijk vanaf 30 pk, kunnen worden voorzien van klokken. Nou, bij deze zie je inderdaad bijvoorbeeld de toerenteller, de snelheidsmeter en een voltmeter in het dashboard zitten. Is dat waar wat ik zeg? Ja, dat is waar. Dat zijn allemaal keuzes die we met elkaar kunnen maken. Bij een diesel kan dat ook,
Vaak, iedere diesel wordt al met een dashboardje geleverd. Soms is dat een vast dashboard, kan je er geen keuze in maken. En soms is dat bij zoals een waanspoor zijn dat losse klokken en kun je daar wel een beetje een keuze in maken. Maar dat hangt dus ook weer van het model af. We hebben hier altijd een hele mooie wand staan met allemaal klokken en opties en accessoires erin. Zo. En hier kan ik het je wat beter laten zien. Hier hebben we bijvoorbeeld de Suzuki klokken. En dan zie je ook dat je een toerenteller, snelheidsmeter, trimmeter, voltmeter en brandstofmeter hebt qua keuzes. En die kan je ook nog kiezen in de verschillende kleuren. Je hebt bijvoorbeeld witte klokken met een chrome rand en zwarte klokken met een zwarte rand. Zo hebben we dat ook voor Honda, die zie je hieronder. En bij Yamaha hebben we bijvoorbeeld hier een losse klokkenset. Maar die zie je soms ook in een vast dashboard zitten. En die zie je bijvoorbeeld hier. Hier hebben we bijvoorbeeld twee voorbeelden van Vetus dashboards. Hier een grijze en daar een zwarte. Vaak is dat wel gecombineerd aan de motor, want dit dashboard hoort bij de wat grotere VF-motoren en dit is bij de kleinere dieselmotoren van Vetus. En hier had ik losse klokken van Vetus, maar die hadden ze natuurlijk nodig in de werkplaats, dus die zijn eruit gejat. Dus dat met betrekking tot keuzes van klokken. Dan de boegschroef. Ik moet nog even een klein dingetje over de boegschroef vertellen. Dat maakt financieel niet zo heel veel uit. Maar je hebt bij het nemen van een boegschroef vaak de keuze, ik zeg ook weer vaak, want bij sommige boten zit die daar nou eenmaal al op, tussen knopjes of een joystickje. Een joystickje is wel €150 duurder, omdat het mechanisme ervan wat duurder is. Maar sommige mensen vinden knopjes wat fijner, want dan heb je gewoon touchbediening. En anderen vindt een joystickje wat fijner. Ik vind het allebei wel fijn, ik vind dit wat strakker. Alleen stel dat je moet aanleggen, dan wil je soms niet je focus houden op kijken waar die knopjes zitten, maar dan wil je hem gewoon voelen. En dan is het joystickje wat makkelijker in de bediening. Ja, dan gaan we het nu ook een klein beetje hebben over de opties die echt een optie is. Hè? Dus dat het een extra accessoire is en geen vereiste. Nou, een van die dingen is bijvoorbeeld het aanbrengen van een radiosysteem. Iedereen kan natuurlijk zo'n los Bluetooth speakertje meenemen. Die heb je natuurlijk vaak al, dus daar hoef je er niet in te investeren. Maar mocht je budget over hebben of echt een enorme muziekliefhebber zijn en het fijn vinden om gewoon altijd muziek aan boord te hebben, ja, dan is een audiosysteem natuurlijk een hele fijne optie. We hebben daar drie gradaties in. Dat is het basissysteem, het luxere systeem en het meest luxe systeem. Het basissysteem is eigenlijk al heel erg goed. Dus je kan eigenlijk geen verkeerde keuze maken. Het basissysteem is uiteraard het meest voordelig, maar heeft gewoon goede geluidskwaliteit en is ook voorzien van Bluetooth. Want ja, we gebruiken tegenwoordig bijna alleen nog maar Bluetooth. AUX-verbindingen storen en dat soort dingen. Dus dan is Bluetooth fijner. Wil je voor een iets luxere set gaan, dan krijg je sterkere speakers met meer wattage. Dus het geluid is mooier en voller. En er zit ook een versterker bij. En een versterker verbetert de geluidskwaliteit. Je krijgt ook een ander display met wat meer mogelijkheden. En het geluid is gewoon beter. Nou, mocht je nou echt een enorme muziekliefhebber zijn en je wil echt een knalboot hebben, dan is het JL audiosysteem, dat is echt wel het beste systeem eigenlijk in de watersport. Die kunnen we ook aanbrengen in je boot. Dan krijg je ook een subwoofer, dus voor de lage tonen. En ja, dan heb je echt een heel goed geluid aan boord. Die kan je ook weer voorzien van verlichting in de speakers. Dat is weliswaar dan weer optioneel. Maar dan heb je wel het meest geavanceerde en mooie systeem voor je boot. Met ook een heel mooi display. Ja, een van de kleinere accessoires die we kunnen inbouwen, dat zijn bekerhouders. Bekerhouders, de naam zegt al, die zijn natuurlijk geschikt om iets in te plaatsen waar je drank in zit. Die hebben in verschillende varianten, inbouwvarianten, opbouwvarianten. En dat hangt per type boot een beetje af waar we dat kunnen plaatsen en hoe dat er dan uit moet zien. We zien hier ook buitenboordmotorsloten. Dat is eigenlijk een optie die je altijd moet kiezen, want anders kan je je boot niet verzekerd krijgen. Let erop dat je slot wel SCM of VBV is goedgekeurd. Ook daar zijn weer verschillende gradaties in. Wij hebben uiteraard de juiste sloten. Maar check altijd toch voor de zekerheid bij je verzekering of het type slot wat we verkopen of wat je koopt voor je boot, dat in ieder geval goed is. Zodat je niet voor verrassing komt te staan als je boot helaas niet meer op de plek ligt waar die zou moeten liggen. Hier zien we ook nog een ski-oog. Die is eigenlijk, dat is eigenlijk een soort trekhaakje voor de snelle boten onder ons. En die zorgt ervoor dat als je bijvoorbeeld een band hebt of wat anders, of waterskies, dat je hier een lijn aan kan vastmaken en dat een sterk punt is
om met je boot te kunnen skiën en ermee aan de gang te gaan. We hebben ook nog een slot trouwens, om over de sloot nog even terug te komen, wat je kan inbouwen. Dus het staat zo'n deklok slot. Dan heb je geen los hangslot meer die in het water kan vallen, maar een mooi stevig punt voor op je boot om de boot vast te maken. Ja, wat ook heel belangrijk is om te besluiten, dus ook wel handig om gelijk mee te bestellen als je een boot bestelt, is of je wel of geen zonnedek wil. Nou, wat is eigenlijk een zonnedek? Nou, een zonnedek zit tussen de banken en die kan je erin leggen wanneer je wil zonnen en die kan je eruit halen wanneer je dat niet wil. Sommige boten, bijvoorbeeld zoals deze Corsair 520, heeft de mogelijkheid dat een van de planken als tafel wordt gebruikt. Dat zie je hier. En die kun je dan ook opzetten. Nou, waarom moet je die zonnedek gelijk bijbestellen? Omdat je dan natuurlijk dezelfde badge bekleding hebt en dat je geen kleurverschil krijgt later. En zo'n tafel aan de onderkant, daar zit een poot in. Die kan je onderin in de boot steken. Moet je wel eerst deze panelen nog even weghalen. Zo. En dan kun je deze poot in de boot steken. En de tafel zo mooi opzetten. Dan kan je de zonnedekkussens natuurlijk opbergen in de boot of thuis laten. En dan heb je zo wel in één keer een tafel. Bij sommige boten is het zonnedek ook weer los van de tafel. Dus dan is het tafelblad optioneel verkrijgbaar. En dan moet je de tafel alsnog los bijbestellen. En dan is het zonnedek, zijn het gewoon allemaal kussens met planken aan de onderkant. Zoals bij dit kussen. Ja, een van de opties die je ook kan nemen, dat is een koelkast. En een koelkast is wel heel erg fijn, absoluut geen vereiste, maar wel heel erg fijn als het in de boot zit. Nou, een koelkast hebben we verschillende vormen, zoals dit inderdaad een koelkast. We hebben ook een koellade, dus die kan je vaak eruit trekken. Daar hebben we het ook wel eens in onze video's over gehad. Nou, het fijne aan een koelkast is, je zet hem aan, hij is heel snel koud. En als je daar dus je koude drank in stopt, ja, dan heb je eigenlijk de hele dag gewoon lekkere koude drankjes aan boord. Dat is natuurlijk wel super fijn als het warm is buiten. En dan heb je ook geen koelbox meer nodig. Dat is dus een koelkast. En we kunnen ook een prullenbak inbouwen. Een koele prullenbak, zoals deze. Er zit nou een hoesje in, dus hij gaat niet zo lekker open. Hoppa. Dat is niet zo slim. Maar zo gaat hij dus open en dicht. En je hebt natuurlijk heel vaak kleine blikjes of prulletjes of dat soort dingetjes. Ja, als je dat in je zakken moet stoppen en je hebt een zwembroek aan, dan heb je waarschijnlijk geen zakken. Dus dan is het niet handig, maar dan is zo'n prullenbak wel super fijn. En die ziet er dus zo uit. Ja, ook een van de dingen die je kan kiezen, dat is een tank. Een tank heb je natuurlijk altijd nodig als je voor een boot met een brandstofmotor gaat. Bij een diesel heb je altijd te maken met een inbouwtank. Maar met een boot met een buitenboordmotor is het optioneel. Standaard wordt er een rode tank bijgeleverd, zoals hieronder. Je hebt in twee varianten, in 12 en 24 liter. Afhankelijk van de motorgrootte krijg je dan een 24 liter. Vanaf 30 pk is dat het geval. Daaronder is het altijd 12. En je kan altijd kiezen voor een extra tank. Dus dan heb je in plaats van 12 of 24 liter, heb je 24 of 48 liter aan maximale inhoud. En dat is soms wel heel erg fijn, zodat je die tanks door kan wisselen. Maar mocht je nou een grotere motor hebben, bijvoorbeeld een 60 of een 100 pk, ja, en je vaart vaak op hogere snelheid, ja, dan verbruikt die motor best wel wat natuurlijk. Alsnog zijn het zuinige motoren, maar dan moet je er rekening mee houden dat je toch vaker moet tanken. En dan kan een inbouwtank heel fijn zijn. En deze van Vossen heeft nog geen motor, maar je kan wel zien hoe dat eruit ziet. Dan maken we dus ergens onder de bunklep of aan de buitenkant van de boot een vulopening. En dan krijg je dus in de boot gewoon onder de vloer een brandstoftank. En dan ben je dus van die kleine rode tanks af. En dan kun je dus hier gewoon met de tank door bijvullen. Je ziet het hier ook bij deze Waanspoor 717. Ook dat is een outboard versie. En hier zie je gewoon, ja, net zoals dat we dat eigenlijk met de auto's gewend zijn, een dekvuldop achterop de boot zitten. Ja, als je van zwemmen houdt of je hebt natuurlijk een weekender, dus een boot waarmee je echt wel een lang weekendje weg kan of langer, dan is het wel eens fijn om een dekdouche te nemen. Nou, een dekdouche is inderdaad een douche waarop je van jezelf lekker op het dek kan schoonmaken. Dan krijg je ook een watertank in de boot en net als die brandstofopening krijg je dan nog een opening aan boord waarmee je het water kan vullen. En een dekdouche is ook optioneel, ook dat is iets wat je niet gelijk keihard nodig hebt, dus het is niet een van de belangrijkste opties op een boot, maar het is wel fijn als het erop zit als je vaker wat langer weggaat. Als jij je boot voorziet van heel veel opties, dan is het wel goed om na te denken over het elektrisch circuit op een boot. Nou, waarom? We plaatsen standaard altijd één accu in de boot. En die accu die zorgt ervoor dat je altijd elektrisch kan starten. Dus dat je de boot niet hoeft, in ieder geval de motor niet hoeft aan te trekken. Zo'n extra accu plaatsen, dat doen we eigenlijk voor de accessoires.
Dus dat bijvoorbeeld de koelkast of de radio de stroom of de energie niet wegtrekken bij die accu voor de motor. Want dan heb je de kans dat je niet meer elektrisch kan starten. Zo'n extra accu kunnen we plaatsen met een diodebrug en die beschermt eigenlijk de motoraccu van leeglopen. Dus mocht je dan inderdaad lekker aan het zwemmen zijn op de plas en je hebt je koelkast aan en je radio, dan trekt hij natuurlijk die accu helemaal leeg, die accessoire accu. Maar die diodebrug zorgt ervoor dat de startaccu, of in ieder geval de accu voor de motor, gespaard blijft, dat die niet leegloopt. Dan kun je in ieder geval altijd weer wegvaren. En op het moment dat je weer gaat varen, wordt die andere accu van je accessoires weer bijgeladen. Nou is het ook weer niet altijd goed om je accu helemaal te ontladen, want dan kan de accu ook weer kapot aan gaan. Maar goed, dat is een ander verhaal. Maar het geeft in ieder geval wat meer rust en zekerheid tijdens het varen, zo'n extra accu. Ja, we hebben één ding allemaal gemeen als mensen, is dat we naar het toilet moeten. En vooral de vrouwen onder ons, maar ook de mannen hoor, ik zal niet discrimineren, die moeten altijd nodig naar het toilet. En op heel veel boten kan geen toilet, omdat er simpelweg geen ruimte voor is. Maar de wat grotere boten vanaf 7 meter of ook vanaf 6 meter 10, die hebben een wat primitiever toilet dan op deze waterspoor. Maar zo'n toilet is wel heel erg fijn, want als je nodig moet, kan je hier in ieder geval even je behoefte doen. En een toilet is best wel kostbaar, want we moeten altijd een vuil watertank inbouwen. En een toilet kost zo'n beetje rond de 1000 à 1500 euro. Ligt eraan hoe die precies geïnstalleerd moet worden, maar het is natuurlijk wel super fijn als je er de ruimte voor hebt. Een chemisch toilet in de boten van zeg maar 6 meter, die is vaak rond de 150 à 200 euro. Dus die is wat voordeliger, is ook wel wat primitiever dan dit. Maar het is wel heel erg fijn dat je even je behoefte kan doen en jezelf even kan terugtrekken als het nodig is. Nou, dan zijn we bij de twee laatste dingetjes aangekomen. Dat is een bemini-top, ook een raar woord. Nou, wat is een bemini-top? Dat is eigenlijk hetgeen wat hier staat. Dat is een zonnetent. Nou, waar zorgt het voor? Is dat als er inderdaad de zon schijnt, dat je als kapitein even wat bescherming hebt. En je kan er dus net onder staan, of net niet, zoals ik. Dus check altijd even of de hoogte toereikend is voor jezelf. En dit zorgt er eigenlijk voor dat als je op een warme zomerdag net even dat stukje extra bescherming hebt en je niet de hele dag in de felle zon zit. Zo'n bemini-top denkt er wel even goed naar of je hem wil. Want zeker als je vaak lage brug hebt, moet je iedere keer de bemini-top natuurlijk op- en afklappen. Dus check dat even van je vaargebied of je... Het moet natuurlijk niet vervelend gaan worden, die bemini-top. Dus check of je hem echt wel wil. En dit is wel een optie die we heel goed later kunnen plaatsen. Want we plaatsen heel vaak bemini-tops achteraf. Dus denk daar goed over na. Verder hebben we ook nog de optie antifouling. Die zie je hier bijvoorbeeld bij de Outlaw zitten, zoals hier. antifouling moet altijd uiteindelijk op een boot als die continu in het water ligt. Alleen sommige boten hebben het fabriek afval antifouling en andere boten hebben dat nog niet. En dan kan je dat optioneel aanbrengen. Mijn advies is, doe het altijd binnen 1 of 2 jaar of soms binnen 3 jaar, dat kan ook. Maar zorg er altijd voor dat de boot op een gegeven moment beschermd is als die continu in het water ligt. Antifouling voorkomt 2 dingen. Het minimaliseert in ieder geval algengroei. Nou ja, algengroei zorgt er weer voor dat je snelheid afneemt en je verbruik toeneemt. Dus dat wil je eigenlijk niet. En het zorgt er ook voor dat je geen kans hebt op osmose. Nou, osmose is eigenlijk een soort rottingsproces van het polyester. Dus dat is niet wat je wil. Nou kan het niet heel snel optreden. Maar op de lange termijn is het altijd fijn om je boten daartegen te beschermen. Ja, dit was alweer de sloepantenne videoblog van deze week. Volgende week zijn we terug met een gloednieuwe sloepantenne videoblog. Nou, ik hoop dat je deze een beetje leerzaam vond. Zeker als je natuurlijk bezig bent met het kiezen van een nieuwe boot. Volgende week gaan we weer een nieuw onderwerp verzinnen. Iedere week nogmaals wordt het een grotere uitdaging, maar we doen het met heel veel plezier. Ik heb vandaag heel erg mijn best moeten doen om niet te veel te hoesten. Want ik heb inderdaad net als heel Nederland last ervan. Dus dat is even een dingetje, maar nou komt u weer op. Dus ik hoop dat u daar niet te veel hinder van hebt gehad. Ik wens je in ieder geval een heel fijn weekend en tot volgende week. Bye bye.